De minister moet dit tot op de bodem toe uitzoeken. We wisten al dat ROC Leiden een drama was qua vastgoed. Maar als nu ook nog blijkt dat er sprake is van belangenverstrengeling, dan wordt het eigenlijk dubbel zo erg. En dan moet wat mij betreft ook bekeken worden of deze mensen strafrechtelijk kunnen worden aangepakt. Financieel adviseur Ilfaar werkt sinds begin 2013 niet meer voor het ROC. Het bedrijf wil niet voor de camera reageren, maar laat in een reactie per e-mail weten dat wij ons niet herkennen in het door u geschetste beeld. Inhoudelijk kunnen wij verder geen mededelingen doen over cliënten en of voor hen uitgevoerde opdrachten. Verder zegt Ilfaar de uitkomsten van het onderzoek, die morgen worden gepresenteerd, met vertrouwen tegemoet te zien.